Het moet nu de Hummelbrug heten. Deze brug zit een hele geschiedenis aan. Het is de Bultjebrug geweest, het is de Bierbrug geweest. Nou hebben we dit mooie echtpaar hier, dat is het de Hummelbrug. Dit is een stel, dit is een eenheid. Ja? Ja, echt weer. Als je die ene sjuggen, je de oren. Ja, dat is waar. Nee, maar dat is gewoon zo. Ja, ja. Hé, mag ik even onderbreken aan het boontje? Oh. Zo dat binnen. werk? Ja, Met zo dat zeggen ze werk. met dat werk. Dus Maar mijn staalboten zeker. Hé, heb je weer rood? Sjouk, hallo. Heb je een rood? Ja, mooie dag verder, hè? Hoe is je taakverdeling? Hij de boom en ik doe meestal het kastje. Maar ja, iedereen heeft ook zijn eigen diensten. Hij hebt officieel nu dienst en ik heb dan morgen weer dienst. Dus het gaat ook wel om, maar we zijn hier toch alle twee. En dan doet hij de boom en ik doe het kastje. Maakt ook niks uit. Als de brug maar open komt toch en dicht gaat. Je hebt altijd hoe het maar de vrouw staat te keren, aan het werk. Ja, het gaat hartstikke goed. Wij zijn oktober, zijn we, Sjouk, wij zijn oktober 30 jaar getrouwd. Oké. Ja, toch? Ja, Ja. 30 jaar. En we heb ik in Amsterdam altijd gewoond, hè? Ja. Samen, 17 jaar. U bent Amsterdammer. Nee, mijn oud voeren met binnenvaartschip en we lagen vaak in Amsterdam. Ja. Maar hoe komt u hier dan terecht? Ik zat op een schipperschool. Van mijn 6e tot mijn 12e heb ik hier in een kosthuis gezeten. Noteer jij het even? Hoeveel waren er? 4, 5 hè? Ja, 5. Dit is een kantoor. Onze Kate. Kijk, we moeten de bootjes erin zetten wie naar buiten gaan en wie naar binnen gaan. De vorige keer met dat slechte weer, dan zit je de hele dag binnen. Nou, dat is niks. Nee. Nee, dan duurt het te lang, want je krijgt niks. Dus zit je hier de hele dag met de man? Ja, ja. Maar ja, dat waren we al gewend. Dat hebben we al jaren gedaan. In Amsterdam, op de Sluizen nou. Nee, en hier weer. Samen alles gedaan, altijd. Ja. Ja, maar kijk, het is ook een gedeelte apart hoor. Ik heb ook altijd voor de thuiszorg gewerkt. Toen werkte hij op de Sluizen en toen ging ik voor de thuiszorg werken. Heb ik ook 25 jaar gedaan. Ik doe eerst de stadsgrachten leeg hoor, Ja, is goed. want dat is drukker. Nou, hij had al een keer eerder hier wat voor de brug gewerkt, alleen voor een ander uitzendbureau. En toen hoorde hij vorig jaar zomer dat ze ook mensen hier nog zochten. Nou, en toen kwam later dit bruggetje vrij. Dus vorig jaar is hij hier op komen. En toen kwamen ze weer een man tekort. En toen zei hij tegen Albert, mijn vrouw wil het ook wel doen. Mijn vrouw wil het wel doen. Zie je het voor je? Ja. Nou ja, goed, en zodoende. En ik ben hier ook gekomen dit jaar. Ja. Maar vorig jaar hielp ik al mee, joh. Ja, Misschien, ja, weet je, contact met mensen, hè? En de keten is ongeveer het tweede huis, zeg maar. Ja, ja, eigenlijk wel, ja. En veel aanloop van mensen uit de omgeving. Ja, je hebt een heleboel aanloop. En eigenlijk schipperskinderen allemaal. Want daar heb je allemaal op school gezeten. Maar Anneke, die zat maar bij me in de klas. Ja. Ja, mijn vrouw zat bij me in de klas vroeger. op schipperschool. Oh. ja, normaal zie je dat je vol, hè? Ja, hè? Nog Ja, meer. ja, tuurlijk. ja. Het zit je vol normaal. De helft is er niet. Ja, je cameravrees. Ja, hè? Ja, maar ik ben er geen fan van, maar ja, doe maar. Maar het gaat Wij- hartstikke goed. Ja, het gaat hartstikke goed, Ja, ja. oh Ja. mooi. Ik woon hier vlakbij en ik ben hier aan de overkant opgegroeid op het schip. Oh ja. Dus aan de Balse-Kade. Dus vandaar, en dat trekt altijd weer. Nou, dat is gezellig iets. Het is, ja. Ja, Ja toch? ja, dat hebben we hier. Ja. Ja, dat is En hier. het is eigen. Het is, Ja, ja, we zijn mij... ons mij kent dus- ons. Ons kent ons. We zitten met de skippers onder elkaar. En, Ja. een hoop te vertellen.
Ja, hè? Ja, Ja. hier kom ik van Skip. Ja, zeker. Ik ben op de haven opgegroeid. Dus, ja. Familie Hummel, wat ben dat voor meisje? Dat ben gewoon meesken, keurig net aan meesken, recht door zee. En niks mis mee. Kunnen we wel meer van hebben, denk ik. Oh, hè? Jawel, dan wordt het er een stuk beter van. Deze brug zit een hele geschiedenis aan. Het is de Bultjebrug geweest, het is de Bierbrug geweest. Nou hebben we dit mooie echtpaar hier, dat is de Hummelbrug. Dus nu hebben we een nieuwe naam. Ja. Dus vandaar dat we daar net even de Hummelbrug noemen. Het is het oude buurtje, we wonen hier zelf in de buurt. Het is mooi, het is 4 maanden werk, hè. Seizoenswerk. En wat toch je om winters dan? Ja, dus nu niks meer. Niks meer. Dat was altijd wel, altijd werken. Maar ja, mijn man is nu 68, heeft van alles meegemaakt, met gezondheid ook. En nou is het wel goed zo. Dit is mooi. We hebben ook kinderen, kleinkinderen. We hebben genoeg te doen. Kleinkinderen passen. En nog zwaarder.